Wij zijn de projectontwikkelaar van Tripolis Park. En dat houdt eigenlijk in dat wij als initiatiefnemer het initiatief hebben genomen om in 2017 de plek te kopen. Eigenlijk oude kantoorgebouwen die het slecht deden. Lange tijd leeg hebben gestaan. En wij hebben als initiatiefnemer het plan gemaakt, architecten erbij gehaald. En het plan gevat om deze plek weer nieuw leven in te blazen en dit tot ontwikkeling te brengen. Er zit 10.000 vierkante meter landschap om het gebouw dat bij de campus hoort. We hebben echt gedacht om hier een soort stadscampus te maken voor de top van de huurdersmarkt in Amsterdam. Dus we hebben eigenlijk altijd gedacht bij de ontwikkeling van hoe kunnen we nou een campus bouwen, maar ook een kwaliteitsniveau bouwen wat allerbeste kantoorgebruikers aan gaat trekken. Ja, dat zit hem in ontwerp, dat zit hem ook in technische features in je gebouw, in kwaliteitsniveau. En zo zijn we aan de slag gegaan. Ja, smart building is voor ons heel erg belangrijk en is belangrijk met name om twee redenen. We willen de gebruikservaring van de mensen die hier gewoon gaan kantoren willen we zo goed en makkelijk mogelijk maken. Maar aan de andere kant zijn wij ook alles aan het doen om die gebouwen duurzaam en gezond te maken. Duurzaam was altijd al belangrijk. En wat we nu zien is dat de mate van gezondheid, wat het gebouw doet om de gezondheid van de mensen die daar werken te bevorderen, dat enorm belangrijk aan het worden is. Dus hoe haal je mensen, zeker na zo'n COVID-periode, ook weer naar kantoor? Dat is om ze een veilige, goede, gezonde werkplek te bieden. En wij zien dat smart building features dat enorm kunnen ondersteunen en bevorderen. Dus wij zijn eigenlijk continu op zoek naar welke leveranciers dingen op de plank hebben liggen die wij in deze gebouwen kunnen toepassen. En daarmee hebben wij gewoon een bestaande relatie met een heel aantal leveranciers en zijn we gewoon in contact. Joh, wat zijn jullie aan het ontwikkelen? Wat kan er in die gebouwen terechtkomen die dus de gebouwen duurzamer en gezonder maken? Nou, we hebben een slim luchtsysteem in het gebouw zitten. Die worden aangestuurd door een nieuwe generatie sensoren die we in de gebouwen hebben zitten. En die sensoren die zien waar de mensen zijn. En we hebben dan een slim kleppensysteem die de lucht kunnen brengen naar waar de mensen zijn. Dus de lucht volgt eigenlijk de flow van mensen door het gebouw heen. En dat heeft als effect dat bijvoorbeeld als jij met in één keer een groep mensen in een vergaderruimte zit, dan zien die sensoren, die pikken dat op en die zien er zijn nu in één keer heel veel mensen in deze vergaderruimte. En dan wordt er veel meer lucht naar die vergaderruimte gebracht. Er zit nog een extra feature op. We hebben een app bedacht ook in het gebouw. Die kunnen alle gebruikers downloaden. En er zit ook een turbo boost functie op. Dus als jij bijvoorbeeld een vergaderruimte ingaat waar net mensen hebben gezeten en dat kan nog wel eens wat muf ruiken, dan kan je op die knop drukken en dan wordt de lucht in die ruimte wordt ververst. En dan zit jij weer in een frisse, schone ruimte. En dat klinkt eigenlijk heel erg logisch, maar dat gebeurt nog in geen enkel gebouw in Nederland. En dit is een van de eerste gebouwen waar je zo'n slim, zowel sensorensysteem, maar ook een luchtkleppensysteem hebt zitten, die allemaal op elkaar zijn ingeregeld. Waardoor je eigenlijk continu in een fris, gezonde ruimte zit te werken. Een belangrijke les is dat zeker als het aankomt op innovatiegebied, is dat je aan de voorkant niet kan weten wat je 7 jaar later als zo'n pand af is, voor innovatie in het gebouw wil hebben zitten. Want als je dat helemaal aan de voorkant zou bedenken, dan loop je na 7 jaar al bijna achter de feiten aan. Dus je moet zorgen dat je met je vaste partners, leveranciers, om tafel gaat, een vertrouwensband weet te creëren. En eigenlijk met elkaar moet proberen te onderzoeken welke nieuwe features er eigenlijk ontstaan, ook nog tijdens de ontwikkeling van dat pand. En je met elkaar in die gebouwen kan sleutelen, zodat je als het pand wordt opgeleverd, een super innovatief gebouw hebt staan. De toekomst is, je ziet eigenlijk dat grote kantoorontwikkelingen zoals deze gaan de komende jaren minder plaatsvinden. Door de hoge bouwkosten en ook de wat grillige markt waarin we zitten. Dus ik denk dat er een grote verschuiving zal zijn van nieuwbouw naar de renovatiemarkt. En in de renovatiemarkt is het altijd ingewikkelder om zoveel innovaties toe te passen als dat wij bij nieuwbouw doen. Waar wij nu naar aan het kijken zijn, is of wij met een aantal van onze vaste partners die innovaties die we op grote schaal nieuwbouw, zoals we die hier toepassen, weten te realiseren. Of wij eigenlijk die mate van innovatie iets wat kunnen standaardiseren en beschikbaar kunnen stellen voor de renovatiemarkt. Namelijk dus dat wij kunnen zorgen dat dus ook in al die renovatieprojecten waar een grote shift naar zal zijn in de komende jaren, dit soort innovaties die in Tripolis Park zitten, ook ondergebracht kunnen worden. In dit project zijn wij installatieadviseur geweest, vooral aan de conceptuele kant.
En hebben wij samen met de installateur, de Bosman bedrijven en de ontwikkelaar Flow, hebben wij zorg gedragen voor het totstandkoming van het installatietechnisch ontwerp. En dat deed aan de functionele wensen van de ontwikkelaar. In dit soort gebouwen is smart building een heel belangrijk aspect. Om in te kunnen spelen op de functionele wijzigingen en vragen die door de gebruikers gesteld gaan worden, is het goed om het hele installatieconcept gereed te maken om in te spelen op wijzigingen. Hier heeft het MyMesh-systeem een belangrijke rol gespeeld, om zeker ook met draadloze connectiviteit op een veilige manier dat voor elkaar te krijgen. MyMesh is wat ons betreft een goede keuze geweest, omdat het een veilig onderdeel is, maar zeker ook communicatief door zijn meshwerking een hele bedrijfszekere oplossing is. Te maken van de keuze voor het smart building concept was nog best wel even een route. Er zijn een hoop verschillende leveranciers op de markt die zeggen het ei van Columbus te hebben. En dan is het soms ook moeilijk om appels en peren goed met elkaar te vergelijken en te kijken wat past dan het beste bij de klant. In dit project hebben we meerdere leveranciers gevraagd om zichzelf te presenteren en daar ook om een aantal functionele vragen en oplossingen en hun beeld te projecteren. Daarbij hebben we de unieke zaken onder elkaar gezet en met de ontwikkelaar samen tot een keuze gekomen. Waarbij voor dit project vooral de meshwerking van het systeem en de uitbreidbaarheid een hele belangrijke factor is geweest. We waren nog onbekend met de D3-sensor zelf. Dus die hebben we ook aan een aantal testen onderworpen waar we zelf bij zijn geweest. Eén daarvan is een klimaatkamertest waarin we gekeken hebben of die voldoende reageerde op alle lichaamswarmte en alle condities. En daar ook een acceptabele tolerantie op had. Nou, die bleek een stuk lager te zijn dan dat wij hadden geambieerd. Dus dat was zeer positief. Een andere goed geslaagde test is voor de passief infrarood-detectie die erin zit. Dus hoe stil kan iemand zitten in een ruimte dat die nog steeds wel gedetecteerd wordt. En ook dat bleek bijzonder goed te functioneren in vergelijking met andere sensoren die wij soortgelijke testen hebben onderworpen. Ja, ik denk dat de uiteindelijke uitvoering van het project is denk ik voor elke smart building concept een enorme complexe. De exacte positionering van een sensor, de inbedrijfstelling daarvan. Ik denk dat daar in de wereld nog wat te winnen valt. Ik denk dat we ook in dit project daar nog wel gezien hebben dat daar verbeteringen in het proces op kunnen. De faalkosten in de bouw is een onderdeel daarvan en die zie je altijd in de commissioningfase het hardst op je afkomen. Ik denk dat je ziet dat ook het inzetten van smart building in die fase ervoor kan zorgen dat je daar doorlooptijden kan verkorten. Dus een van de dingen die ik geleerd heb, is dat ik dat ook in de projecten mee ga nemen. Dat we nadrukkelijker de kwaliteitstoetsing en de onderhoudbaarheid gaan meenemen in het smart building concept. En mijn gedachte over smart building systemen is dat een draadloze oplossing in de opgave waar we voor staan om van veel bestaand vastgoed weer succes te maken. En de vraag om in te spelen op wijzigingen en in de gebruiksfase, dat draadloze systemen die communicatief sterk zijn en veilig zijn, dat daar een enorme toekomstwaarde in zit.